Tolen wil groeien en aast op meer toeristen en nieuwe inwoners uit Brabant en de Randstad. Dat de mensen zich aanpassen aan tradities en gewoontes, zal ik maar zeggen, dan kan ik daar best goed mee leven. En verder in deze Zeeland nu vandaag. De vondst van een bacterie gooide dit weekend roet in het eten bij mensen die zwemplannen hadden. En unieke middeleeuwse vondsten in Goes. Goedenavond. Tolen wil meer inwoners en heeft daarvoor zijn oog laten vallen op Brabant en de Randstad. De gemeente wil inwoners van deze gebieden verleiden om zich op het eiland te vestigen. Dat staat in de omgevingsvisie van de gemeente, waar de gemeenteraad zich binnenkort over buigt. In de visie staat aangegeven hoe de gemeente er de komende decennia uit moet gaan zien. En in Sint-Anneland zijn de eerste contouren van de plannen al zichtbaar. Wie al een aantal jaren niet meer in Sint-Anneland is geweest, die zal behoorlijk opkijken. Want naast de oude kern is eigenlijk een compleet nieuw dorp is daar neergezet. En het past een beetje in de nieuwe omgevingsvisie van de gemeente Tolen, waarin de gemeente wordt neergezet als een overloopgebied voor Brabant en de Randstad. Ook hier in Sint-Philipsland wordt daarom een nieuwe woonwijk gebouwd. Wij zien zeker potentie en kans om mensen die vanuit de Randstad een rustiger woonomgeving zoeken, die echt bieden in Tolen. En daarnaast bouwen we natuurlijk ook voor onze eigen starters, senioren, eigen inwoners die ook naar een huis op zoek zijn. Het is een mooie combinatie van beide. Tolen wil de komende jaren ruim 1600 huizen bijbouwen om bij te dragen aan de landelijke strijd tegen het woningtekort. We zijn een plattelandsgemeente met kleine kernen. Ik denk dat het echt een belangrijke bijdrage levert aan de leefbaarheid van de kernen. Jonge inwoners, gezinnen die ook zich hier kunnen vestigen. Goed voor de scholen, goed voor de winkels. Dus het is ook belangrijk dat de gemeente op die manier, natuurlijk wel passend bij zijn eigen schaal, maar wel kan groeien. En dat is niet het enige vlak waar Tolen op wil groeien. In de nieuwe omgevingsvisie van de gemeente Tolen ook meer aandacht voor toerisme. Want wordt gezegd, de gemeente heeft zoveel hele mooie historische kernen. Daar zouden we veel meer toeristen mee kunnen trekken. En dat brengt natuurlijk ook weer allerlei economische mogelijkheden. Historisch, zoals hier bijvoorbeeld in Sint-Anneland, maar ook bijvoorbeeld in Tolenstad. Tolen is natuurlijk een vestingstad met heel veel mooie panden nog uit die Gouden Eeuw. En er zijn er nog heel veel van te vinden en heel veel andere mooie panden. En waarmee proberen jullie ze dan te lokken? Nou, met de historische sensatie die je hier kunt ervaren. Dus de mensen kunnen hier echt zien hoe dat er vroeger geleefd werd. Het is natuurlijk de vraag of de inwoners van nu ook zitten te wachten op meer toeristen en nieuwe inwoners uit Brabant en de Randstad. Nou, dat de mensen zich aanpassen aan onze huidige tradities en gewoontes, zal ik maar zeggen, dan kan ik daar best goed mee leven. En andersom, of meer mensen van buiten zich wel in de gemeente willen vestigen. Ja, nee, ik zou dat zelf niet overwegen, omdat ook ons heel goed bevalt waar we nu wonen. Ik kom hier niet wonen. Dat Tolen een wat conservatiever, behoudend imago heeft, speelt daarin wellicht ook een rol. Ik denk dat het een rol moet spelen, want dit is Tolen. En wij willen van wat u constateert eigenlijk onze kracht maken, dat doen we al. Als mensen houden van rust en fijn wonen en een warm bad binnen de kernen rond mensen heen. Hè. Als je je daartoe aangetrokken voelt, dan mag dat voor mij conservatief heten, maar dan is het wel onze kracht. Daar zijn we heel trots op. Ja. Balen voor strandgangers bij Groede deze dagen. Doordat onder meer de E. coli-bacterie is aangetroffen in het water, geldt er een negatief zwemadvies bij het strand. De waarschuwing is vooral belangrijk voor mensen met een slechte gezondheid. Bij aankomst op het strand staat er een informatiebord om mensen te waarschuwen. Maar dat ziet niet iedereen. Nee, eigenlijk niet. Nee. Weerhoudt dat u om te gaan zwemmen als u zou willen? Ja, weet ik eigenlijk niet. Misschien wel. Ik weet niet. Ja, ik ga toch niet in de zee in, maar zij wel. Maar... Ja, voor haar dan? Ja, soms eigenlijk wel, ja. Ik denk niet dat het goed is. Andere mensen hadden het wel in de gaten. Ze kregen een e-mail van de camping waar ze verblijven. Ja, eerst waren wir wohl ein bisschen enttäuscht und traurig. Dann haben wir wohl gelesen auf eigene Gefahr. Aber wir haben gedacht, wir warten jetzt erstmal ab, machen das Beste raus. Man kann ja auch hier am Sand ein bisschen buddeln. Ja, es gibt Schlimmeres. Man kann das Beste rausmachen.
Het terrein van het Universitair Ziekenhuis in Gent gaat de komende jaren op de schop. Het ziekenhuis, waar ook veel Zeeuwen naartoe gaan, krijgt een nieuw centrumgebouw. En het gebied rondom het ziekenhuis moet groener worden. Het project kost in totaal 1,6 miljard euro. Met de vernieuwing wil het UZ Gent het comfort voor de patiënten verhogen. De bedoeling is dat voor de patiënt de kamer een beetje huiselijker wordt. Er is ook de mogelijkheid dat in elke kamer iemand van de familie kan blijven bijslapen. De bedoeling is ook als die patiënt naar buiten kijkt dat hij groen ziet. Dat dat allemaal parken zijn en bomen en bossen en gras. Zodanig dat die patiënt het veel comfortabeler vindt om in een ziekenhuis te verblijven. Het nieuwe ziekenhuis moet in 2029 klaar zijn en de hele campus in 2040. De gemeente Vlissingen moet de klachten over geluidsoverlast op de Vlissingse boulevard serieus nemen. Dat vindt de lokale SGP-afdeling. Volgens de partij neemt de gemeente klachten niet in behandeling. De partij wil dat er op de boulevard verkeersdrempels komen en een geluidsflitspaal om de overlast terug te dringen. En de gemeenteraad van Veren komt vanavond terug van reces om te praten over een maas in het bestemmingsplan voor minicampings. Door een fout kunnen minicampings vaste bouwsels zoals tiny houses op een terrein plaatsen. Die moeten in de winter dan wel weg zijn, maar als het aan de oppositie ligt komen die vaste bouwsels er helemaal niet. Het college van BMW wilde de maas in september dichten, maar dat is voor de oppositie te laat en daarom wordt daar vanavond al over gesproken. Kunnen strandpaviljoenhouders in West-Zeeuws-Vlaanderen blijven zitten waar ze nu al hun paviljoen hebben? Die vraag leeft op dit moment nu de gemeente aan een nieuw strandbeleid werkt, waarbij ondernemers hun vergunning kwijt kunnen raken. En dat zorgt voor veel onzekerheid. Het is een onrustige zomer voor strandpaviljoen-eigenaren in de gemeente Sluis. De eigenaren hebben sinds jaar en dag al een vergunning. Als eigenaar weet je dus dat je die vergunning in de pocket hebt en dus kun je rustig investeren. Maar dat gaat mogelijk veranderen, want de gemeente Sluis wil mogelijk Europese richtlijnen gaan hanteren. En dat betekent dat de vergunning niet meer onbeperkt is. Anders gezegd, de vergunning wordt niet meer automatisch verlengd en er komt een aanbestedingsprocedure. En dat betekent andere kapers op de kust die zich ook kunnen inschrijven voor de plek waar nu jouw strandpaviljoen staat. Ja, dat brengt heel veel onzekerheid met zich mee. En die onzekerheid uit zich in continuïteit, maar bijvoorbeeld ook in een zodanige problematiek dat je nooit zeker weet of je nog wel kunt blijven investeren in kwaliteit en in de continuïteit van je gebouwen bijvoorbeeld. Als je weet dat je over 3 jaar uit moet, ja, dan ga je niet meer investeren. En een van onze belangrijkste argumenten naar de gemeente toe is wel geweest dat we gezegd hebben: als dit echt werkelijkheid gaat worden, is de kwaliteit waar we met z'n allen de afgelopen 15 jaar keihard aan gewerkt hebben, zowel gemeente als ondernemers, die is om zeep. Zover is het nog niet, want de gemeenteraad is verdeeld. En dus is het de vraag hoe het plan er definitief uit komt te zien. Daar komt nog eens bij dat de coalitiepartijen ook van mening verschillen. De VVD en Sluis Lokaal, beide toch wel ondernemerspartijen, zien dezelfde bezwaren als de strandpaviljoenhouders. Terwijl coalitiegenoot PvdA eerder aangaf dat het de strandpaviljoenhouders juist stimuleert om te vernieuwen en te verbeteren. Nou ja, ik heb al eens een paar keer geroepen, de PvdA-raadsleden zouden eigenlijk eens moeten komen kijken wat er hier speelt. Hè? Want we zijn per saldo wel een van de grootste werkgevers in de gemeente Sluis. We hebben 15 bedrijven. Die 15 bedrijven hebben gemiddeld tussen de 15 en 20 werknemers. Dus als sector zijn we een van de grotere werkgevers van hun gemeente. En dan vind ik dat een Partij van de Arbeid ook heel nadrukkelijk met de werknemersbelangen moet omgaan. En in dit geval doen ze dat zwaar onvoldoende. Hoe is deze zomer dan? Hoe zijn de zorgen? Nou ja, het is nu een klein beetje op de achtergrond, omdat we natuurlijk in de zomer echt andere dingen te doen hebben. Dat zit wel in het hoofd, kan ik me zo voorstellen. Ik heb er wakker van gelegen, maar dat doe ik niet meer. Dat heb ik gelukkig opzij gezet. Maar het is wel iets waarbij ik het gevoel heb dat een deel van het college wel met ons mee wil werken. Dat ze ook heel nadrukkelijk hebben geluisterd naar de raad. De nieuwe wethouder die op het dossier zit ook echt wel van goede wil is in mijn ogen. Na de zomer zal het concrete plan op tafel moeten liggen en gaat de gemeenteraad er een besluit over nemen. En tot die tijd zullen zij in spanning moeten afwachten. En dan tot slot nog even dit. In Goes zijn bij archeologisch onderzoek bijzondere voorwerpen uit de middeleeuwen gevonden. Dat gebeurde in de nieuwbouwwijk Aria. De vondsten werden in juni al gedaan, maar vandaag pas bekendgemaakt. Het pronkstuk van de opgravingen is een zegel uit de 15e eeuw. De zegel is nog volledig bewaard, wat dat uitzonderlijk is. Het wapenschild staat erin en de naam. En de naam is Pieter Willemszoon. Het wapenschild is van de familie Blanks. En zo zijn we te weten gekomen dankzij de archivaris wat het verhaal erachter is. En behalve het zegel zijn er nog andere waardevolle vondsten gedaan.
Dat is een muntje die dateert uit de 13e eeuw. Die is geslagen in het voormalige graafschap Vlaanderen. Daarnaast hebben we een gesp met heel mooi inlegwerk van glaspasta. Die komt uit Zuid-Frankrijk. En centraal in de gesp is een dier te zien. En daarvan is nog steeds de vraag, is het een gans, waarnaar Goes verwijst, of is het een draak? Ja, en de vondsten liggen nu in een depot. In overleg met de gemeente Goes wordt gekeken of ze ook nog tentoongesteld kunnen worden. En voor het hele verhaal van de vondsten en de werkwijze kan je terecht op onze site of in onze app. Het was een zomerse dag met volop zon en een enkele stapelwolk bij maximaal 22 graden aan zee en 25 verder landinwaarts. Morgen, ja, dan kan ik hetzelfde tekstje gewoon nog een keer herhalen, want ook morgen wordt het zonnig, hoewel er dan wel iets meer wolken over gaan drijven. De dagen erna verlopen vergelijkbaar met op donderdag kans op een enkele bui. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Alles is natuurlijk ook nog na te lezen op onze site en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.